Ik ben Jan Leindijk van Sledgehammer Team. Dit is onze hobby, een Rosalie uit 1933 van Tractor Pooling. We doen al vrij lang mee met Tractor Pooling. Een jaartje of 10 geleden hebben we deze gebouwd. En dit is een originele Rosalie. Dus een echte stalen body uit 1933. Daar hebben we vreselijk veel werk aan gehad. We zijn begonnen met Tractor Pooling in 1991. Via een collega van de zaak, die kwam ermee. En dat was een nieuwe klasse, de two-wheel drive klasse. We zijn toen gestart met een zelfgemaakte body. Officieel moet je een body hebben van een auto die ooit een keer gebouwd is. Maar omdat toen de klasse echt nog heel erg jong was, hebben wij dispensatie gehad en we hadden een hartstikke leuk en mooi model trekker. Ik ben ooit samen met mijn broer Aart begonnen. Ooit wist er een meneer te vertellen die zei: jongens, waar een ingenieur stopt met denken, daar begint Tractor Pooling. We hebben toen de tijd voor dit model gekozen. Niet per se een Rosalie, maar we wilden een trekker bouwen waar de cabine voor zat. In de two-wheel drive klasse is zeer belangrijk dat je een hoop gewicht aan de voorkant kan hangen. Dus de cabine die zit maximaal naar voren, de wielen zitten maximaal naar voren en net als bijvoorbeeld de spaborden, die steken niet over de voorwielen heen, want dat zou heel zonde van onze kilo's zijn. Al vrij snel zijn er wat vrienden van ons ingestapt, dus toen hadden we, ik denk toen de tijd ook misschien wel met een mannetje of 5, 6. Het team is een paar keer dus dat er wat mensen weggaan en nu de laatste 5, 6, 7 jaar zijn we echt een stabiel team. En zijn we met een mannetje of 6, 7 echt de drijvende kern achter het Sledgehammer Team. We zijn, dat klinkt misschien een beetje rot, een soort van low budget team. Dus we kunnen niet alles kopen dat je zegt van jongens, er is wat nieuws, dus we kopen het maar. We moeten echt kijken naar onze centjes. Dus alles wat je hier ziet staan, dat is bijna allemaal zelf hier in de schuur gebouwd. Ik denk dat we wel meerdere hoogtepunten hebben. We hebben verschillende Nederlandse en Europese titels toch wel binnengesleept. We hebben het zelfs een keertje 5 jaar en Nederlands en Europees kampioen. En dat hoor je toch wel bij de mannen. Het dieptepunt is denk ik wel heel veel jaren geleden. De laatste wedstrijd van het seizoen klapte de motor uit elkaar. In de tijd mochten we nog geen aluminium motor zoals nu, maar toen moest je nog een stalen motor. Dus na de buitenwedstrijden krijg je winters de binnenwedstrijden, de indoors. En alle 3 de indoorwedstrijden kostte dat de motor. Ja, toen was de portemonnee gewoon echt leeg. Toen is de supportersclub van het Sledgehammer Team in het leven geroepen. En die hebben ons eigenlijk weer erbovenop geholpen om te kunnen doen en laten wat we nu zijn. Het was een hele leuke body zoals jullie wel zien. Ik begrijp zelfs, omdat je natuurlijk met een hoop mensen erover praat, dat het ooit gewoon een gestolen Amerikaanse body is. En meneer Citroën die deed wel heel stoer dat hij hem zelf gebouwd had, maar dat was verre van. Ik vind eigenlijk alles wel leuk. We hebben natuurlijk met z'n allen van haver tot gort, dus het was dus echt een wrak toen we hem kochten. Dus we hebben er heel veel werk aan gehad. Wat zijn de leuke dingetjes dus waar mensen altijd naar kijken? Bijvoorbeeld het aanbeeldje voor op de grill, maar ook het gashendel. Het is een sledgehammer, dus het is een voorhamer, dus ja, daar probeer je toch wel een beetje op door te borduren. We zijn eigenlijk in Nederland, maar zeker ook in het buitenland, zijn we echt een team wat hoog in het vaandel staat qua betrouwbaarheid, maar ook qua gezelligheid. Deze motor, dat is een zogenaamde Brad Anderson. Dat is een motor die is niet gegoten, maar force, zoals ze dat mooi noemen, smeet aluminium. En daarna is hij eigenlijk aan 1 stuk gevreesd. En alles is massief. Er zitten geen waterkanalen in zoals in een gewone automotor, want daar maken we gewoon te veel pk's voor. Als je dat met een motor met waterkanalen zou doen, dan zou die uit elkaar vliegen. Ja, vermogen. We hebben ermee op de vermogentestbank gestaan en dan zit hij toch wel rond de 3000 pk. Hoe kijken ze naar die trekker? Ja, ook mensen die vinden hem mooi. Hij is echt gedetailleerd. Dus het is niet van als ik dichtbij kom, dan valt het eigenlijk hartstikke tegen. Dus dat het lakwerk niet strak is. Of dat je zegt,
vies of goor. Nee, hij is altijd zo strak als dat wij kunnen. Bah, jongens, in geld valt het misschien nog wel mee. Het is natuurlijk een chroommolybdene chassis. Achteras hebben we bijvoorbeeld zelf gemaakt. Dus dat zijn dingen, ja, dat kost relatief weinig aan geld, maar wel heel veel energie. Dus als je dat in uren moet gaan rekenen, dan is het nooit van zo lang als het leven te betalen. Maar zo'n motor, ja, die zit er altijd tussen de 75 en de 100.000 euro. Dus ja, die zou je toch moeten kopen, die kun je niet krijgen. Dus. Levert het nog wat op? Prijzengeld sowieso in Nederland is niet voldoende om tractorpooling te doen. Er was ooit een wijs man, daar vroegen ze het ook aan, en die zei: als je goed tractorpooling doet, dan kan je er een klein boerderijtje aan overhouden. Maar je moet wel begonnen zijn met 2 hele grote boerderijen, dus anders dan komt het niet goed. Normaal gesproken zomers is het alleen maar tractorpooling. Dan heb ik net tijd om gras te maaien en dan zit er toch wel heel veel uren in de schuur bij. Ja. De motor is ruim 8 liter, hij is 500 kubieke inch. Dat zijn onze limieten in onze klasse, dus dat is een goede 8 liter. We draaien op alcohol. En bij vol vermogen dan gebruikt het toch wel bijna 2 liter per seconde. Dat is natuurlijk een aardig slokje. Bij ons komt er bijvoorbeeld geen rook van zo'n motor af. Die alcohol die verdampt gewoon in de lucht. Daar heb je echt milieuzijdig helemaal geen problemen mee. Absoluut niet. Een van de leuke dingen is, wij zijn ooit vroeger, hadden we in Ahoy gereden en gewonnen. En s'avonds gingen we naar huis en ja, er was wel een paar biertjes hadden we op. En dus we reden allemaal met iemand mee. Op zaterdagavond was dat. Maandagochtends zag ik mijn broer Aart weer en hij zegt: heb jij de vrachtwagen met de trekker mee naar huis genomen? Ik zei: nee, die heb jij toch meegenomen? Nou, dat was ook geen waar. Dus toen stond onze vrachtwagen met centjes erin en de trekker erin, die stond gewoon nog bij Ahoy. Dus mensen moeten ook wel eens geluk hebben. Wij zitten soms 1000, 1200 tot soms wel 1800 kilometer voor een enkeltje. Bijvoorbeeld eventjes naar Hongarije en dan maak je een paar runs en een run die is ongeveer 10 seconden. En als je daar dan 4 runs maakt, dus dan ben je ongeveer 40 seconden bezig geweest om 3600 kilometer weg te trappen. En als je dat terug in uren ziet, ja, dat is dan weer vreemd. En daarom hebben we een goed stukje transport. Dat is heel erg leuk, maar ook hard nodig. Dus we hebben in onze vrachtwagen alle faciliteiten die je eigenlijk maar kan verzinnen. Dus van televisie tot een goede wc, we kunnen eten en drinken tot pizza's bakken enzovoort enzovoort. Dus we zijn echt, als we onderweg zijn, zijn we goed zelfsupporting. Ja. We zijn vorige week weer Nederlands kampioen geworden. Dat was volgens mij 2 jaar geleden, denk ik, 3 jaar misschien. Maar we hebben ondertussen volgens mij wel 10 Nederlandse titels binnen. En ik dacht ook 7, iets van 7 Europese of 8 misschien wel. Ja, zoiets. Precies houden we de telling niet bij. Bekers, ja, echt vreselijk veel bekers. De eerste beker is heel erg leuk en misschien de allerlaatste, maar alles wat ertussenin zit, ja, het is een beetje zonde. Bijvoorbeeld kleine kinderen, die kan je er heel erg blij mee maken. Dus wij geven toch best wel heel erg veel dat we op de wedstrijd al de beker weggegeven hebben. Of het moet echt een heel speciaaltje zijn dat je zegt, ja, daar moeten we wel heel erg zuinig op zijn.